Ça va être mieux. Tengo solo. Ja, Jante?
Beste meesken, allereerst van harte welkom bij deze Frieske Vesper. De meesken hier in de kerken van harte welkom en zelfs ik de meesken thuis. Van jongen is de vaargonger Adrie te Lauw en het wargel wordt bespelen door Peter van der Zwaag. Muziek wordt ik verzwaren door Elske Roorda Postuma op de klarinet. En de vaardracht van een jong is van Klaske Straatsma. Dan stek ik nou eerst de kerstnoem. En dan wees ik je me uit naam van de commissie een goeie en zegende vesper. Heer, iepen je mij de lippen, mijn molen zielsjongen van jouw eer. God, kom mij te help.
Van David, een psalm. O Heere, Jo ha mij hifke en Jo kennen mij. Jo witte van mij zitten en overeenkomen. Van vieren als verstenen Jo mijn gedachten. Jo bemiette mijn gaan en mijn lezen. Mij al mijn wegen binnen Jo bekend. Want er komt mij geen woord uit de lippen of Jo, Heere, witte er al lang van. Achter mij binnen Jo en voor mij, rondom. En Jo lezen de haan op mij. Dat te witten is mij al te wonder en te verheven. Ik ken er net bij. Maar waar moet ik hinnen van Jo geest? Waar hinnen vlechtsje van Jo eigen? Klim ik naar de hemel op, Jo binnen daar. Jou ik mij del in het derde riek, daar binnen Jo ek. Neem ik de wjokken van een mantiet en strik ik del bij de vierste zee. Ik daar zal Jo haan mij lieden en Jo rechterhaan mij vasthouden. Hebben om ons mijn nieren vormen, mij weven in mijn memmeskutte. Ik loof je, Jo, dat ik zo bjusterbaarlijk makke ben. Wonderbaarlijk binnen Jo werken, ik weet het tiege schoon. Mijn lichaam wie Jo net verburgen, doet ik in het verholende makke ben, als keustig weefwerk in het diepten van de ierde. Jo eigen hier mij als jongen, doet ik nog in de memmeskutte lei. Ja, de dagen dat mijn lichaam varme waard, stieren alle jaar al in jouw boek beschreun, doet er nog net één van bestier. Maar van mij, hoe zwier binnen jouw gedachten te vetsjen, hoe machtig, o God, binnen ze in tal. Hoe ik ze besom je, dan binnen ze meer als het zon. En kwam ik op een eind, dan bleef ik nog mij uitwandelen. O God, deert je doch de zoenders en let de moordzuchtigen bij mij wijgeen, die dubbelhertig tjen jou spreken en haar waanwies tjen jou verheffen. Zo ik je haat hebben in jouw hater, Heere, zo ik net veracht je die het tjen jou in de kant zetten. Zo vol slijn is mijn haat tjen haar, dat ze binnen voor altijd mijn vijand. Hif je mij, God, en ken mijn het. Bediep je mij en ken mijn gedachten. Sjoch,
als ik op een wei van verjaar ben en breng mij op de orde, de eeuwige wei. Wij jaren aast Matthäus 4, vers 12 ont mei 22. En in die pericoop draait het om een paar kernzinnen.
Allereerst om het woordskip van Jezus dat Gods heerschappij dichterbij is. En het tweede is dat daarop ont twee keer ta volgt, volg je mij. Betrouw die om die heerschappij van God die dichterbij is sta. En we zullen jaren dat ont twee keer ta misschien op die rob alles efter haar litten en volg je. Tjen die beide dingen, dat God dichterbij is en dat je je daar om tap betrouwen kunnen, is van alles in te brengen. Hoe sta Gods heerschappij dichterbij in deze wereld? Waar dan? En hoe dan? En daar al je kaarten op te zetten, is dat net bouwen op zon, op een illusie. Een die het van mij op oortjogende wijze onder woorden gebracht had, waarom je dat net dwaan zoenen, maar die uiteindelijk toch net oorskoe als dat wolde dwaan, en ik zie redenen daarvoor helder onder woorden wist te brengen, is de Engelse schrijver C.S. Lewis. Die leefde van 1898 tot 1963 en is bij een breed publiek met name bekend worden door de verfilming door Walt Disney van zijn boek De Chronieken van Narnia. En als inleiding op de lezing wil ik graag 10 argumenten om net te lezen dat God in uw bestaan en in deze wereld dichterbij is. En zijn verheldering waarom er dat boodschap uiteindelijk toch bijvallen is, maar je me dealen. Hij hoort het dicht bij huis. En ontleent zowel zijn argumenten om Gods onwijzigers in uw bestaan en in deze wereld te ontkennen, als die uiteindelijk toch bij te vallen ons zijn eigen levensrin. Hij is nog maar een jonkje van 10 jaar als zijn mem komt te versterren. 1908. Hij bedarret vervolgens in zo'n streng protestantsk internaat dat er het letter met een concentratiekamp vergeleken had. En daar in dat harde milieu valt er van zijn bennenleeuwen dat er van zijn mem meekregen hier. Nou, zei ze hier, komt er uit dat internaat, dan is het 1914, de Eerste Wereldoorlog is uitbrutsen. En als tjenstplichtige wordt er naar de Schitvorgen in Noord-Frankrijk gestuurd en daar zitten er een aantal jaren. Onder verwonderrekkend. En intussen had er dan al zijn beste maat der verlen. Een jeugd vol verschrikkingen. En daarop volgt een adolescentje die het uitermate cynisch is. Hem maakt ze niet meer wijs. En Leeuwen is voor hem een weigering om volwassen te worden. Een zinvol verbond, een liefdevolle God, hoesa. Onzin. En toch, zo ontdekt er, bloedt er
onder dat hudde cynisme in hem een langsme veelber om daar net in hingje te bloeien. Jip in zijn hart wil er dochs deel uitmaken van dat zinvolle geheel dat er ontkent. En hij is zo eerlijk om ik dat te jaan en te onderzoeken werd het langs me waai komt en wat er daarmee mat. En ziekend naar de oorsprong komt er dan uit bij de bliere jaren van zijn bennetijd, zijn betierde jeugd. De tijd dat er nog onbevangen bleed wijze koe en het libben een talaken, zodat er het omeermje koe. En één keer weerom bij die momenten kinder net oors als ik dat wat er doe viel serieus te nemen. Lieke serieus als de bitterheid die erop volgen. Doe doet er een liedsbijn wie ons in ziende hier onta wist er hem opnomen in een verbond van een alles omfemiende leefde. En hij neemt dat een goddelijke leefde. Want in die leefde uit zijn jeugd wie God dichterbij. En hij komt erachter dat er maar al zijn bewerings dat alles als het erop aankomt alleen nog maar zinloos is, dat er daarmee hield hij aan het beziekjen wie om onder die vreugde en die momenten van blijdschap uit zijn betierde jeugd uit te komen. Maar die vreugde die komt hem, om samen te zeggen, efternij en hij jouwt hem oer om wat er in zijn beste momenten als goed en wier ondervonden had. Er is van hem houden. En dat is er ook. En daarin wie God dichterbij. En om die leefde woller hem oerjaan. Ze docht zijn cynisme verdampen. Het veelt, zei hij, als ben ik troch God weerom voel. Troch deze leefde, die het oza kwetsbaar is, geregeld diep verburgen, maar tegelijk sterker als alles wat deze leefde ontkent. Hij is dan 31. En in alles wat er zonder die tijd skreun had, beziekt er woorden te vinden van deze leefde en onderziekt er wat het concreet betekent om deze leefde serieus te nemen. Wat betekent het voor mij dat God in zijn leefde dichterbij is? Zat ik dat ondervonden in mijn jeugd. Voor hem betekent het dat voor alles het libben met al zijn ups en downs, zonder het toch groenje te kennen, toch leef te houden. En dan, na jaren en jaren, komt uiteindelijk voor deze kar de proef op de som als zijn vrouw komt te versterren. Die had er eerst kennenleerd doet er al 60 jaar oud wie. Zij is zijn jenigste en grutte leefde. En al kwart, naai dat ze trouwt binnen, krijgt ze kanker. En 4 jaar later sterft ze een wrede dee. Hoe wat dat maar hem dien had Lewis een ongriepend boek geschreven. A Grief Observed, een verdriet onderzocht. En waar is er onverbiddelijk eerlijk en gaat geen enkele vraag uit de waai. Ek net de vraag of er misschien toch net al te gauw en te makkelijk een oerjoen had om een God die leefde is.
is dat uiteindelijk toch net een illusie. Zat er toch toen er tiener en adolescent wie. Het is een gevjocht met de meest agressieve vorm van wanhopen die je maar bedenken kan. En als je het lezen, viel je hoe onmogelijk het is om vast te houden dat God dichterbij is met zijn leefde. En om na dit het verskwarrende verlies dochs van het leven houden te blijven. Maar daarom de leefde van zijn jeugd en de leefde die te kennen leert had met zijn vrouw als zinloos en als een illusie en uiteindelijk niks waardig te verklaren. Dat kan er ook niet. Dat kan geen illusie west ha. Dat zo verrijwijzen onze jeugd, onze mem, onze vrouw, on het leven, on God. En zo komt het daar om dat bittere verdriet net te ontkennen, maar het los te laten, het net als beheersend wijze te laten en het leven op een nij zijn leefde te verklaren. Hij kent het oors. Ik denk dat het in de lezing, als Jezus zei dat Gods heerschappij dichterbij is, dat het om die leefde gaat. Die leefde die wij alle jaar kennen leert ha, toch wat wij van oren kregen ha. En ik denk dat navolging is die leefde bijvallen. En die leefde beslissend wijze litten in je bestaan. En daarom excels het leven, al is het betiedend in de klippen op, leef te houden. Het is daarin dat Christus us vaging is ont op het kruis. En derter ik us daar roept. Die leerlingen uit de lezing, C.S. Lewis en ik us. Dan wil ik nou maar je het Bibelgedeelte lezen. En ik lees het voor uit de nieuwe oerzetting van Liewe Westra. Doet Jezus dan jerde dat Johannes oerleveren worden wie, giet er derwaai bij de Jordaan en hij ging naar Galilea ta. En hij liet ek Nazareth efterem en gie hinne om hem nij wenje te zetten in Capernaum. Mar in de landouwen van Zebulon en Naphtali. Dat uitkomen zo wat toch Jesaja de profeet zijn wie. Loon van Zebulon en loon van Naphtali. Dat uit van de zee, oorkant Jordaan, Galilea van de heidenen. Dat volk daar, dat in het zuster verkeerde, dat had een grut lichtzoen. En wat dit in het loon en het skaat van het deer verkeerden, voor haar is een licht opging. En van die tijd al begon Jezus te preken met het boodschap: veroor je hem, want Gods heerschappij is dichterbij. En doet er een keer bij de mar van Galilea langs kuieren, zeker 2 broren. Simon, die het Petrus neemt wordt,
en die zijn broer, Andreas. Die wiene krek dwaande om een net in het wetter te smieten, want het wiene viskers. En hij zei tegen haar, kom efter mij om. Dan maak ik je me mensenviskers. En jij lieten fort en dadelijks de netteboel derbloeien om hem te volgen. En doet er daarbij verder gie, zeker twee orenbroeren, Jacobus van Zebedeus en Johannes, die zijn broer. Die wiene dwaande om boord haar een nette boel mij Zebedeus haar een huid in waarde te maken. Hij roep haar een ek. En ja lieten dadelijks het schip en haar huid derbloeien om hem te volgen.
Loflied van Willem Abma. Heer, hoe zou ik jou ontrinnen als ik maar hier jou wijzen lees in dauwerdrippen op het gijs die het glinsteren in de zinnen. Als meeuwen in het hemelblauw mij mijn zilveren jukslag schreeuwen, betrouw in God, Hij is de trouw, Hij zal altijd bij die blijven. Al die tekens van jou zijne, vaak bedutsen om ons heen. Kwol ze rispje, kwol ze heine, kwol ze uit het zinslag winnen. Vogels die haar loflied zongen in het zinnenblinken van de dag. Ze ben jou winken op uw zwaai, haar jou namen op het tongen. Dat ik toch viel dat jou besteen, als jonge bloeisels komen, het nije riest uit oud vergeen, meesken jou loftas jongen.
Heer, ontferm je, jo. Christus, ontferm je, jo. Heer, ontferm je, jo. Bidden we met elkaar de woorden die Jezus ons joen had. U scheidt in de hemel, leed jou naam heilig worden. Leed jouw koninkrijk komen. Leed jouw wil dienen worden, op ieder lieke goed als in de hemel. Jouw schuld, uw staatste gebreken, en voor jouw schulden, zodat wij de schulders en verloren hadden. En leed dus net in verzieking komen, maar verlos ons van de kwade, want Joos is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid und in eeuwigheid. Amen. Na de woorden sa bidden wij, zongen we hield iets de acclamatie uit liedboek 368e. Heer uw God, jou die u ziekje, en maar jou leefde in hem je te komen. Jou is een eeg en een het, om jou leefde te herkennen, ek in deze tijd en in uw eigen bestaan. Jou is de kracht en de vreugde om een joch te wijzen in elkaars nacht. Stilte om in te wenjen. Een woord dat antwoord jouwt. Sa bidden wij. Maatjes hield dit weer ree, us van herten en mij volharding in te zetten, voor een brood, dat net het jocht van de sterkste in regeert. Wij zijn us krijft ta ondacht. Word van treest, langs me naar vrede. Sa bidden wij. Inspireer je harren die het roepen worden om u te regeren. Dat dienen van wie ziet, recht en vrede. Plant ze jouw geest in uw herten. En liet jouw kracht uw de handen sterk maken. Zegen je us maar jouw zegen, die het leefde is. Sa bidden wij. Wees bij elk van us in al dat dingen dat we nou in de stilte mij naar jou komen.
Heer us God, nou deze dag haast voorbij is. Dank je wij voor alle goede dingen die wij deze dag ontvangen hebben. Voor het bij elkaar wijzen in deze uren. Voor de woorden en de muziek die deze uren klonken hebben. Laat jouw licht schijnen bloeien in uw herten. En maak je us besteen daar een venster, dat wat van het licht van jou leefde, terug invalt. Amen. De Heer mij u zien zijn jam. Hij mij u bewaar je voor onheil. En u slieden naar je